Goedemiddag, dames en heren. Mag ik u voorstellen mijn moeder? Een hele sterke, geëmancipeerde vrouw. Was ze. Want ik heb ze over een periode van ongeveer 10 jaar zien wegglijden tot een totaal afhankelijk en extreem kwetsbaar wezen. En ik had er een gewoonte van gemaakt om haar te tekenen toen ik bij haar langs ging. Maar ik moet vaststellen dat ik, als ik daarop terugkijk, dat eigenlijk zij en haar situatie en de dimensie mij hebben getekend. Maar ik kom daarop terug. Ik wil u kort 2 aspecten van 1 verhaal vertellen. 1, ik wil u een situatie schetsen. En 2, ik wil u uitleggen wat volgens mij en volgens mijn onderzoek een goed antwoord is op die situatie. En dat antwoord heet patient empowerment, iets dat ik graag met hoofdletters schrijf. Dit, dames en heren, is Serge. Serge is patiënt en Serge heeft te horen gekregen dat hij met een ernstig medisch probleem wordt geconfronteerd. Zelfs al ziet hij er zo niet uit. En ik stel u de vraag, wat verandert er voor Serge als men hem, zegt dat hij een ernstig medisch probleem heeft? Serge wordt afhankelijk. Dit is Dirk, dames en heren. En wij zeggen niet Dirk, hij draagt een witte kiel, wij zeggen dokter Dirk. En Serge wordt afhankelijk van dokter Dirk. Maar hij wordt niet afhankelijk van dokter Dirk als persoon, of maar in een beperkte mate. Hij wordt afhankelijk van een aantal zaken die de dokter bezit en die voor Serge heel belangrijk zijn. En ik noem dat resources. En om u te zeggen wat dat dan zijn, die resources, kijk, dat is een lijstje van resources waarvan de patiënt afhankelijk is. Informatie en kennis, 2 verschillende dingen. Hè? Tijd, we voelen we allemaal een heel zeldzame resource in de gezondheidszorg. Een aantal aspecten die te maken hebben met de kwaliteit van de relatie, aanhankelijkheid, affectie. De vaardigheden van de arts, de vaardigheid om een diagnose, om een correcte diagnose te stellen, de vaardigheid om een bepaalde ingreep te kunnen doen en de wettelijke macht van de arts en van het artsenberoep. De arts is de enige die op een wettelijke manier kan zeggen, dit is de ziekte die u hebt of die u geneesmiddelen kan voorschrijven die niet vrij verkrijgbaar zijn bij de apotheker of die u wettelijk thuis kan laten uitzieken. Wettelijke macht. Dat zijn resources die voor Serge heel belangrijk zijn. En er zijn factoren die die afhankelijkheid nog vergroten. Want 1, hoe zeldzamer die resource is en hoe waardevoller voor de patiënt, hoe hoger de afhankelijkheid. Je moet zich voorstellen, een patiënt met een ernstige ziekte en zeldzame ziekte, ja, dan wordt de afhankelijkheid van de expertise van een arts-specialist die in die ziekte is gespecialiseerd, natuurlijk groter. En als er maar weinig artsen zijn die daarin gespecialiseerd zijn, wordt de afhankelijkheid van die specifieke arts nog groter. Maar dat niet alleen. Er zijn nog factoren die de afhankelijkheid kunnen vergroten, zoals onzekerheid. Het gevoel van ernst of risico dat de patiënt heeft. Of vertrouwen. Een patiënt heeft vertrouwen en dat vertrouwen creëert ook afhankelijkheid. Dat betekent dat er in de relatie afhankelijkheidsmacht ontstaat. De zorgverlener heeft een zeer specifiek soort macht en ik noem dat afhankelijkheidsmacht. En dat is dus iets anders dan wat het woord macht doorgaans bij ons allen oproept. De macht die gekoppeld is aan dwang en aan dominantie, dat is niet de macht waar ik het over heb. Het gaat over de macht die ontstaat omdat je afhankelijk wordt. Niet eigen aan de gezondheidszorg. Waarom is dat belangrijk? Omdat onderzoek aantoont dat afhankelijk worden en controleverlies lijden daardoor dat zieker maakt. Dat dat weerstand creëert, dat mensen frustreert, dat mensen kwaad maakt. Kijk naar een situatie van een patiënt in een spoedgevallendienst.
waar je helemaal moet onderwerpen aan de manier waarop het zo gaat. Ja? Dat is een totaal gevoel van afhankelijkheid krijg je daar. En dit, dames en heren, in een samenleving, West-Europese samenlevingen, waar wij enorm het principe van individuele vrijheid koesteren. In dat soort gevoel, in dat soort cultuur, ineens word je patiënt en ineens word je afhankelijk. En dat voelt niet goed. Vertrouwen daarbij is essentieel. Dat is een nuance waar ik niet diep op inga omwille van de tijd. Maar als je afhankelijk bent, maar je hebt vertrouwen in de persoon waar je afhankelijk van bent, dan hoeft dat, die afhankelijkheid niet negatief te zijn. Ondergaan patiënten dat zomaar? Nee. Ja. Pas op, dit wil niet zeggen dat ze de weerstand laten zien tijdens een consultatie. Maar ze ondergaan het niet zomaar, toont onderzoek aan. Er is reële weerstand. Een patiënt kan zeggen, ik ga naar een andere dokter of ik stap naar de ombudsdienst. Er is symbolische weerstand en daarmee bedoel ik weerstand die niks verandert aan de afhankelijkheidssituatie, maar wel een blijk is van weerstand. Dat is de patiënt die bijvoorbeeld op zijn internetblog een reactie creëert, verandert niks aan zijn afhankelijkheid, maar het is wel een uiting van weerstand. Of hij praat met de buren over die slechte zorgverleners. Het zijn uitingen van weerstand. Om het verhaal volledig te maken, ja, de patiënt is afhankelijk van de arts, maar de arts is ook afhankelijk van de patiënt. Welke resources zijn dat bijvoorbeeld? Informatie. Zonder informatie van de patiënt zou het heel moeilijk zijn om een correcte diagnose te stellen. De history taking in de consultatie is toch een heel belangrijk aspect. Tijd, ook de patiënt moet tijd vrijmaken. Een aantal karakteristieken, ook daar weer dezelfde, die te maken hebben met de relatiekwaliteit. En uiteraard economisch. Hè? Voor het inkomen, reputatie onrechtstreeks. Dus er is wederzijdse afhankelijkheid. Ze zijn van elkaar afhankelijk. Maar mijn eigen onderzoek toont aan dat de patiënt meer afhankelijk is van de arts dan omgekeerd. Eén, omdat de relatie begint in een afhankelijkheidssituatie. Anders, als je de arts niet zou nodig hebben, dan zou je er niet bij gaan. En twee, vaak is de patiënt, zeker als het een ernstig probleem is, zelf kwetsbaar. Wat de evenwichtsbalans in onevenwicht maakt. Ik heb het voor de duidelijke, blijf daar niet lang bij stilstaan, duidelijkheid, niet over resources op andere niveaus waar zowel patiënt als arts afhankelijk van zijn. Ik denk aan de staat en de financiële middelen. Het verhaal van een wel of niet terugbetaling van een geneesmiddel illustreert dat heel erg. Het is voor de individuele actoren heel moeilijk om daar een invloed uit te oefenen. Of ik noem de bureaucratie een resource. Een cartoon die gemaakt is met een knipoog naar The Shining van Stanley Kubrick. De bureaucratie waar zowel zorgverleners als patiënten afhankelijk van zijn en die ons allen enorm disempowert. Daar ga ik nu even niet te diep op in. Ik blijf op het interpersoonlijke niveau. Conclusie van de situatie. De patiënt is afhankelijk van de zorgverlener en meer afhankelijk dan omgekeerd. Dat is de situatie. Het antwoord. Een antwoord zou kunnen zijn, we gaan vechten. Ja, we gaan in een machtssituatie geraken. Dat is de arrogante arts die zegt, ik weet het beter, dus zeg maar, ik ben hier de specialist. Of het is de arrogante patiënt die zegt, ik heb rechten en geen plichten, ik heb dat opgezocht en dat is het geneesmiddel dat ik wil. Ja? Dat is trachten de afhankelijkheidsmacht uit te oefenen. In het voordeel van geen van beide. Niet van de patiënt, die het meest afhankelijk is, en ook niet van de zorgverlener, waarvan de meesten intrinsiek positief gemotiveerd zijn om de beste zorg aan de patiënt te geven. Dus de boodschap is hier, blijf in de communicatiemoed. Probeer net die machtsdynamiek te vermijden. Tweede mogelijke antwoord is natuurlijk dat het hebben van macht en het machtoverwicht eigenlijk ook een opportuniteit is om iets goeds te doen. Macht heeft ten onrechte een negatief imago op zich, omdat het zo vaak gepaard gaat met machtsmisbruik. Maar als je macht hebt, kan je ook positieve dingen doen. En wat kan de arts dan doen? Hij kan patient empowerment controleren. En hier zie je op de slide de definitie, een definitie van patient empowerment. Controle hebben over het management van zijn conditie in het dagelijks leven. De patiënt door afhankelijk te worden verliest een stuk controle. Patient empowerment wil hem die controle of een gevoel van controle teruggeven.
Het zinnetje helemaal onderaan is niet onbelangrijk. Ik ga er nu snel overheen natuurlijk. De patiënt moet het willen. Het is ook het recht om te zeggen, ik niet, dokter beslis maar. Dat moeten we respecteren. Er zijn ook patiënten die het niet kunnen. In België tussen de 15% en 25% laaggeletterdheid. Een patiënt die het niet kan, maar het wel wil, die moeten we kijken hoe we die kunnen helpen om dat toch te zijn. Het betekent ook, belangrijk, dat is niet in één richting. Het betekent ook verantwoordelijkheid nemen. Baron Munchausen, die zich aan zijn eigen haren uit het moeras trok. Het is de parodie van de cartoon hier. En het beeld dat u ziet aan het ziekenhuis, hebt u wel eerder al gezien aan ziekenhuizen. De patiënt met in de ene hand de baksterhouder, die zo symboliseert, ik wil genezen. En in de andere hand de sigaret, die eigenlijk zegt, ik ben mijzelf aan het kapotmaken. We kunnen nooit over alles controle hebben. Dat is wishful thinking, ook in ons eigen bestaan niet. En daarom is het niet alleen belangrijk om zoveel mogelijk controle te hebben, maar ook om een gevoel van controle te hebben. En daar zijn de sleutels de bejegening en de communicatie. Daar is communicatie een kanaal voor. De manier waarop we met een patiënt communiceren, kan de patiënt een groter gevoel van controle geven. En om het samen te vatten, heeft voor mij, dat blijkt zo uit mijn onderzoek, drie niveaus, patient empowerment, drie niveaus. Het eerste niveau is, we informeren elkaar, het wederzijdse wil ik toch wel onderstrepen. Niet alleen de arts onderstreept de patiënt, maar ook omgekeerd. Ja. Dat betekent ook, informatie geven is niet patient empowerment. Hè. Het is de eerste fase, het is de basis van patient empowerment. Zonder goed geïnformeerde patiënt heb je geen patient empowerment. Maar het is niet patient empowerment. Het tweede is elkaar beïnvloeden. Men wisselt argumenten uit, voor en tegen een bepaalde behandeling bijvoorbeeld. Vind ik de bijwerkingen van een geneesmiddel acceptabel of niet? Dat zit op dat niveau. En derde niveau is, ze beslissen samen. Hè. En hoe meer dat het de patiënt even goed overtuigd is van de correcte beslissing en niet alleen de arts, hoe beter. Op dat derde niveau zit er nog een klein ander elementje, dat is de zelfredzaamheid van de patiënt. De patiënt helpen en hem ondersteunen dat hij ook overtuigd is dat hij de behandeling ook kan toepassen. Een patiënt kan perfect geïnformeerd zijn over het feit dat hij zijn gedrag moet aanpassen, anders moet eten bijvoorbeeld, omdat hij te zwaar is en allerlei problemen begint te krijgen. Ze kunnen argumenten uitwisselen, ze kunnen samen beslissen wat ze gaan doen. En de patiënt kan buiten wandelen en denken, ik kan dat niet. Want degene die thuis kookt, die kookt op een totaal andere manier en die gaat dat nooit kunnen doen. Dus gans de eerste drie niveaus zijn gerespecteerd en toch gebeurt het niet. Dit betekent voor mij dat ook communicatie niet louter een doel op zich is, maar een middel. En dat patient empowerment betekent dat het een attitude is. En dat het er dus niet alleen om gaat om de beste zorg aan de patiënt te geven. Dat is uiteraard een evidentie en de essentie, maar dat het er ook om gaat om de patiënt een zo hoog mogelijk gevoel van autonomie terug te geven of te helpen herstellen. En als ik het zou samenvatten, zou ik zeggen, twee woorden die voor mij sleutelwoorden zijn. Eigenlijk gaat het gewoon over respect. Hè? Wederzijds respect. Het respect voor elkaars rechten en voor elkaars gevoelens, perspectieven en anderen. En het tweede sleutelwoord voor mij is het woordje samen. Ze hebben eigenlijk alle twee het doel en ze zijn alle twee, patiënt en arts, -zorgverlener, hebben voldoende argumenten om samen te werken om het beste resultaat te voegen. En het is omdat ik daarvan overtuigd was, bleek ook uit mijn onderzoek, dat er een boek is over gegeven, dat u trouwens in uw zakje goodie bag vindt, en dat we ook een VZW Patient Empowerment hebben opgericht een paar dagen geleden om die inzichten te verspreiden. En zo, dames en heren, kom ik terug bij mijn eigen moeder, die ik in gedachten altijd met mij meeneem als ik over dit onderwerp spreek, omdat zij een standaard voorbeeld was van totale afhankelijkheid. En het illustreert ook dat het was een onvermijdelijke afhankelijkheid. Maar het was heel interessant, want dat betekent dat toen ze in een rusthuis was, dat ik zelfs afhankelijk werd van de zorgverleners. Want ik ging na een bepaalde tijd weg en daar werd zij
Dus dat beïnvloedde mijn gedrag. Daarom is het ook een heel belangrijk inzicht. Afhankelijkheidsmacht kan het gedrag van patiënt beïnvloeden zonder dat je dat beseft. Een patiënt weet dat hij afhankelijk is en dat beïnvloedt hem. Afhankelijkheidsmacht dus. Ik nodig u graag uit om eens naar de VZW-site te gaan kijken, patientempowerment.be. Dank u wel.